In het begin was er alleen een bare shit. Niemand was er bezig met zijn eigen, maar de wereld zit al even in een ander stadia. En uit de berg beklimt, dan zie je dat de grote rest er nog even zit. Maar rechtse pad en ook zo dit is moest zo zien, hoe lijkt dat soms zo oneerlijk. Maar het is al te verbinden uit in een grote raster giet. Een holografisch bouwwerk, dus snap je dat? Hek van is ook een andere rol. Het te spelen, zonder overspel. Niet like vikings op een rooftocht met een gehoorde helm. Niet like priesters op een kruistocht met een gebroken licht. Of kolonisten zonder een volledig overzicht. Overzicht is pro. Het is omdat we scherp zien dat we meestal blind zijn. Dus derde oog niet in verbinding met ons hart. We zijn een vele vlagen veel te hard. En zonder een fundasje kantelt het koningschap. De troon heeft ons eten, de kroon is ongedragen. We hebben maar één antwoord nodig, maar we hebben 100 vragen. We hebben maar 1 seconde nodig, maar al hebben we 100 dagen. Zit dus innerlijke licht verborgen onder het lagen. Eén shot nodig, recht in de roos, in de bullseye. En we zien het letterlijk roos, kleurig worden. De storm is windstil te krijgen, nou we enkel basics springen en voor de rest is weer. Eén shot nodig, recht in de roos, in de bullseye. En we zien het letterlijk roos, kleurig worden. De storm is windstil te krijgen, nou we enkel basics springen en voor de rest is weer. Bundel mijn versen in een simpele synopsis. Ik stond misschien anders kan beschrijven, maar ik zijn optisch gedreven voor het licht te verspreiden. Ik zijn op iets gevallen dat je ogen zo toeron, maar het zijn opties en keuzes die rond uit de karakters dat ik bespelen. Mijn pen is lekker een olie van boven de penseel, balancerend op grafeen. Mijn stem instrumentele pakken, instrumentaal is metaal, mentaal heel. We hebben maar 1 shot nodig, het doel met de weg. Te appreciëren het moment, dat gevoel, het besef dat het ritme van je hartslag, je route, je roots zijn. Dat slechtste verschil is schelen is of dat zo goed zijn. Dus heelal is een anjou, want het moment dat je hem begint te pijlen, start je met blijten, je kunt er niet aan doen. Overmand door het jing wordt je gele als betoverd en veranderd omdat je het ander vindt in jezelf. Het is een essentie, een reflectie, een bespiegeling van alle magnifieke imperfecties. Wanneer is God nodig, niet meer dan een connection, maar iets groter dan neus, zodat ik zou weten dat het niet ik zie. Eén shot nodig, recht in de roos, in de bullseye. En we zien het letterlijk roos, kleurig worden. De storm is windstil te krijgen, nou we enkel basics springen en voor de rest is weer. Eén shot nodig, recht in de roos, in de bullseye. En we zien het letterlijk roos, kleurig worden. De storm is windstil te krijgen, nou we enkel basics springen en voor de rest is weer.